Hallo mensen, welkom bij een nieuwe video van Vragen van de Week. En ik heb precies hetzelfde jasje aan net als bij Remco's Feest. Dinsdag was. Omdat ik al deze video's heb ik allemaal op zondag gemaakt. Al die video's die nog komen, behalve weekend. En welkom bij een nieuwe video van Vragen van de Week. Ik heb er weer zin in en ik hoop jullie ook. Hartstikke leuk. Welkom bij deze nieuwe video. En ik zie hier 08-02, dus eigenlijk 8 februari 2017. Goed dat je kijkt. En we gaan vandaag over Droomcraft of Disneycraft. Je weet wel, Droomcraft en Disneycraft. Ik bedoel, Disneycraft en Droomcraft, zo moet het eigenlijk noemen. Nou, als eerste, welkom. En vroeger, je weet nog wel, vroeger, bij ik had het hier best eerder over gehad, maar ik ga het gewoon nog een keer over hebben, want ik heb het niet helemaal goed verteld. Dus nu ga ik het wel weer goed vertellen. Nou, als eerste, welkom, sorry. Disneycraft, hè. Ja, Disneycraft. Al heel oud. Echt al heel oud. En dat is eigenlijk echt het begin van Minecraft eigenlijk, hè. Disneycraft, oftewel vindt het Disneycraft, is eigenlijk het begin van Minecraft. Dat is echt waar, echt serieus. Serieus. Het park bestaat al heel lang. Het is niet normaal. Iets van, nou, we zijn nu 2017. Vorig jaar was het 3 jaar, dus nu als het in augustus is, bestaat het nu al 4 jaar. Dat is ongelooflijk lang. Maar nu bestaat het nog 3 jaar, dus dat is echt heel lang. 2013 is het begonnen, 28 augustus of zoiets. Ik heb geen idee. Maar toen begon, geloof ik, toen was de opening van de server van alle bezoekers en VIPs. Echt ongelooflijk lang. Eerst was het eigenlijk de server van iemand anders. Die reageerde eigenlijk de server, dat was geloof ik, ik weet het niet meer. Maar toen had iemand heel veel gebouwen gemaakt. En die waren zo groot dat die Vincent, ja, die kennen wel van Theo Vincent Games. Die had hele grote gebouwen, die had echt hele grote gebouwen. Nou, misschien kennen jullie niet Vincent, maar Vincent is eigenlijk een YouTuber. En dat is eigenlijk van Theo Vincent Games. En die heeft eigenlijk het park ontworpen eigenlijk. Zo is het eigenlijk ontstaan. En nu is het park veel groter aangepakt. En nieuwe crewleden eigenlijk in de server. En hoe het eigenlijk bestaan is eigenlijk dat de server was eerst anders dan nu. Want eerst, nou, ik ga eerst even naar het begin beginnen. In het begin van 2013. Ja, toen begon eigenlijk dat Vincent dat eigenlijk dit park had, dat hij eigenlijk een eigen plekje krijgt, eigenlijk server krijgt. En hij had die alles gebouwd, eigenlijk alles had hij gebouwd. Nou ja, hij wilde een server maken en toen ging hij alles bouwen wat hij wilde. En zo is het een beetje Disneycraft ontstaan. Eigenlijk een beetje anders, want in 2014 was het eigenlijk dat het server ging wel open, maar 2014 was eigenlijk met Halloween of zoiets, ik weet niet meer. Maar toen was eigenlijk de server een beetje ontploft door Constantine. Dat is eigenlijk een gemeende kermit en die heeft alles gesloopt en de server. En ook het hele kasteel gesloopt, dat was eigenlijk een hele andere kasteel vroeger dan. En toen hebben hun een show gedaan en toen is eigenlijk Disneycraft 2.0 ontstaan eigenlijk. En hij heeft eigenlijk een geintje gemaakt eigenlijk, denk ik. En toen was eigenlijk de server gewoon terug. Ongelooflijk, echt waar, het is ongelooflijk. De server is gewoon terug. En hij heeft gewoon een backup gemaakt en toen ging de server weer terug, maar ze hebben alles
alles opnieuw gebouwd. Alles helemaal anders gemaakt eigenlijk in de server. En zo is eigenlijk de server ontstaan eigenlijk. Dat is heel eigenlijk een heel apart verhaal, want ja, het kasteel is eigenlijk, je hebt het eens gezien in de Droomcraft aflevering, de laatste video van Droomcraft. Met Jouke. En toen, ja, toen deden wij eigenlijk die video van op het laatste zeiden wij van het Droomcraft of zo. Het Droomcraft gebouw. Nee, ik bedoel, ja, het kasteel. En toen had ik verteld dat een crewlid al die dingen heeft gemaakt, al die details en al die dingen. Geloof ik weet niet meer zeker dat het hij was. Zij was. Dat geloof ik Irma. En die heeft het hele park, heeft het hele kasteel eigenlijk veranderd. Heel mooi, echt. Alles is veranderd. Laat is dus we hebben. Ja, zo is eigenlijk het verhaal begonnen. En toen, met Droomcraft, toen eigenlijk dat eigenlijk een mag. Want ze kunnen met Droomcraft, want Disney is eigenlijk een beetje de Disney-ding en zo. En Droomcraft is eigenlijk een beetje, alles een beetje. Dat is een beetje Minions, een beetje van. Ratatouille, dat is al eigenlijk in Disney. En een beetje van Jafar, en een beetje van Star Tours, Star Wars bedoel ik. En een beetje van Frozen en alles. En nog wat hebben ze Droomcraft eigenlijk gemaakt. En het is echt een heel mooi park. Ik meen het echt, het is echt een heel mooi park. En ja, dit was de video. Ik hoop dat je een leuke video vond. Laat een duimpje omhoog voor mij uitleggen en zo dingen. Abonneer de kanaal en tot de volgende keer bij deze nieuwe video van Vragen van de Week. Doei!